Wie gaat er algeheel kampioen worden? 4 hengsten in de strijd. 2 reservekampioenen, 2 kampioenen. Ze hebben al een hele lange dag achter de rug. Hier is Johannes 484. Hier is Nane 492. Daar komt Jeppe 537. En Mans 543. Gaan in stap. Dit is de top. De absolute top. De wereldtop van de Friese hengsten. 4 hengsten bij 1. We zijn vanmorgen om 9 uur begonnen. Hengsten hebben zich laten zien in hun eigen rubriek. Hebben zich laten zien in hun eigen kampioenschap. En dan moeten we ook een beetje denken aan het paardenwelzijn. De jury heeft ze gezien. Gaat beslissen wie er zo dadelijk de algemene kampioenstitel heeft gewonnen. En wie er in het algemeen kampioenschap reserve wordt. We gaan ze opstellen. Prachtige dag. Morgen weer een nijedij. Zijn we vanmorgen mee begonnen. Met een mooie liedje. We gaan afsluiten met het algemeen kampioenschap. De strijd om de AKW Dauma bokaal. Daar staan de 4 op een rij. En Sabine gaat het ons vertellen. Wie is er algemeen reservekampioen? Wie wordt er kampioen? Oké. We komen aan het eind van een prachtige dag. Waarin het een eer was dat we hier mochten staan. En ik wil mijn collega's Jan Hellings en Manuel Gasseling dan ook heel hartelijk bedanken. Want ja, zonder jullie lukt het niet. Dus heel erg bedankt. Top gedaan. Maar nu? Ja, 4 prachtige hengsten. En het is eigenlijk altijd een beetje appels en peren vergelijken als je de jongere en de oudere hengsten met elkaar moet vergelijken. Ook hier waren we unaniem. En ik begin met het bekendmaken van de reservekampioen. Een hengst die er nog nooit zo goed voor heeft gestaan als vandaag. Wie zou dat worden? Reservekampioen Nane 492. Reservekampioen Nane 492. And now, who's gonna be the champion 2026? Wie wordt er kampioen in dit nieuwe jaar? Sabine. Hij kwam, hij zag en hij won. Hij heeft het al 2 keer eerder gedaan en nu wordt voor de 3e keer kampioen van de hengstenkeuring Jeppe 537. De champion Jeppe 537. Bedankt aan Johannes 484. Bedankt aan Mans 543.
Hier staan ze dan, Fokkers-eigenaren, kom erbij. Niet voor de eerste maal, niet voor de tweede maal, maar voor de derde maal. Kampioen Jeppe 537! Van Alwin 469, Malpier 448. Geboren in Alteweer bij de familielopers, familie Volmer, Lunteren, Nieuwheuvel, kom erbij. Komen de teams achter de kampioen en reservekampioen binnen. Bereik er voorop. Mooi. Reservekampioen Nane 492 van Wiemer naar Brandes. Fok bij Jongsma, Bornbergum, Germaarse Boma, eigenaar. Daar is ook Jan Volmer. Ze hebben het weer geflikt, mensen. Voor de derde maal kampioen Jeppe 537. Zo. Vele handen die geschud worden. Femke komt erbij. Tom Portel, voorzitter KVS. Van Jong KVS, Sophie Leemans. Uiteraard Arno Bok, commissaris van de Koning. Van onze mooie provincie Friesland. Ik zie Merde Slagers daar. Voor de derde maal op rij. Jeppe 537. Wat een plaatjes, dames en heren. Wat een mooie opknopping. Voordat we zodanig gaan afstarten, wil ik alvast dank zeggen namens het KFPS. Alle trainingsstallen, de voorbrengers, de juryleden, de inspecteurs, de vertalers, de lintendames, stalmeesters, verslaggevers, het team van W2 Facility, de gastvrijheid van de medewerkers van het WTC en alle vrijwilligers en vooral niet te vergeten alle kijkers en alle leden van het KFPS en Omroep Friesland voor deze alweer 15e editie. Hengstenkeuring en jubileumshow hier in het WTC Expo Leeuwarden volgend jaar op 14, 15 en 16 januari 2027. Prachtig plaatje, een mooi beeld met louter en alleen stralende gezichten, dames en heren. En daar die twee toppers, Jeppe 537 en Nane 492. Wat is dit mooi, wat is dit mooi. Mensen blijven even staan, want aan het eind van de dag, blijf nog even staan. Hallo, lintendames, blijf even staan. Want aan het eind van de dag starten wij af. Met een plechtig moment. Ik ga u alle weer verzoeken te gaan staan, te gaan luisteren en wellicht kent u de tekst. Naar het volkslied, National Anthem of the Netherlands, het Wilhelmus.
Mag ik de vakkers-eigenaren verzoeken weer plaats te maken. Kijk, ze stralen, bloem in de hand. De AKW Dauma-bokaal, de dekens, de sjerp omgangen. En nogmaals, als je hier kampioen bent, dan ben je niet de kampioen van Nederland. Niet de kampioen van Europa, maar de world champion. We gaan afstarten. Tom, zijn we er klaar voor? Tom is er klaar voor. Dames en heren, kampioen en reservekampioen. Hengstenkeuring 2026 hier in het mooie Leeuwarden. Jeppe 537 en Nane 492. Een dak, mag eraf. Whatever you want, the champion, Jeppe. En de reservekampioen, Nane. Blijft zo, blijft gaan. Jeppe 537. En de reservekampioen nog één keer voor Nane. Whatever you want. Dames en heren, dit was de hengstenkeuring. 14, 15, 16 januari 2027. Opnieuw hengstenkeuring hier in het WTC in Leeuwarden. Loopt nog even gezellig door het Stroodorp. Blijf nog even napraten, nagenieten. En u was een geweldig publiek. Ik zou zeggen, tot een volgende keer. Dankjewel.